goud. En zeker dit goud verveelt nooit. Marleen van Iersel is pas een paar uur terug uit Polen en nu alweer in Scheveningen. Waar ze samen met Sanne Keizer nog even in het zonnetje wordt gezet voor deze unieke prestatie. Veel vertrouwen in de toekomst. En die toekomst is natuurlijk Londen 2012. Oftewel de Olympische Spelen. Want de kwalificatie is eigenlijk zo goed als binnen. Het is wel al redelijk zeker. Ja, er moet wel heel veel gebeuren. Willen we dat nu niet meer gaan halen. We zijn al wel... We komen wel flink in de buurt nu. En hoe ver ben je? Want het traject is nog even. Er komen nog een aantal toernooien. Voor het NOC-NSF moeten wij ons nog bewijzen. Daar hebben wij een aantal toernooien voor opgegeven. En die moeten nog komen. Dat zijn de Grand Slams. Dus als wij daar minimaal een vijfde plaats halen, dan zijn we wel zeker van kwalificatie. De ontlading was enorm. 4 matchpunten wegwerken en met 18-16 de beslissende derde set winnen. Als we naar vorig jaar kijken, dat was elke keer stranden in de kwartfinale, halffinale. Hoe kan het dat je in één keer die stap hebt gemaakt? Ja, vorig jaar waren we echt nog heel erg zoekende naar... en toen hebben we veel halffinales gehaald. En alleen toen kwamen we elke keer die drempel om naar de finale te halen, daar kwamen we niet overheen. En deze winter hebben we veel mentale training gehad. En ik denk dat dat echt zijn vrucht heeft afgeworpen, want het loopt super dit jaar. Ja, ik denk dat we nu ook wel beter weten hoe we ons voorbereiden, voor moeten bereiden op toernooien. Mm-hmm. En hoe we ergens naartoe kunnen werken. We hebben dat nu echt voor onszelf uitgevonden, ook in de voorbereiding deze winter. Dus ik hoop dat we dat zo vast kunnen houden. En de doelstelling, wat is dat dan voor de Olympische Spelen? Ja, we gaan sowieso voor de medailles natuurlijk. Zeker nu we weten dat we gewoon van elk topteam kunnen winnen. Is onze doelstelling nog steeds medailles.